iedereen. Ik ben Kaatje. En ik ben Joshua. Hè? Mopje, dat is niet echt een Kaatje. Ik ben Camille. Ja, natuurlijk. Grapjas. Ja. Lieve vriendjes, raden jullie mee wie er in de raket van Victor zit? Luisteren jullie mee naar een nieuw rararaatje? Ja, hè? Ja, joepie de poepie. Rarara. Is het een bakker? Of een kapitein? Wie zal het rararaatje zijn? Hoor je dat? Goed opgelet. Hier is Victor met zijn raket. Dag iedereen. Dag Victor. Victor? Ja? Heb jij iemand meegebracht met je raket? Natuurlijk. Er zit een rararaatje verstopt in mijn raket. En jullie moeten raden welk beroep hij heeft. Oké? Okidoki. Oké. Spannend. Rararaatje in de raket. Kan je ons een tip geven? Ja, please. Please? Oké. Een tip. Eens denken. Ik ruim al jouw afval op. Hè? Maar dat doe ik zelf, hoor. Ik gooi al mijn afval in de vuilzak. En als die dan vol is, dan zet ik die op de stoep. Voilà, opgeruimd. Kaatje, en die vuilzak op de stoep, wie komt die dan ophalen? De kaboutertjes. Maar nee, Camille, de vuilnisman. Echt? Is dat juist? Rararaatje in de raket, ben jij vuilnisman? Inderdaad, ik ben een vuilnisman. Yeah! Leve de vuilnisman! Rararaatje, stap maar uit mijn raket. Jongens en meisjes, applaus voor de vuilnisman! Bravo, bravo, bravissimo! Applaus! Dank u. Kaatje, ja? Kijk eens naar de vuilnisman, zijn broek en zijn jas. Wow! Helemaal oranje. Oranje is mijn lievelingskleur. Is oranje ook jouw lievelingskleur, meneer de vuilnisman? Mijn kleren zijn oranje, omdat je me dan heel goed kan zien op straat. Ja. En zo kan ik veilig mijn werk doen. Natuurlijk. Zeg, ja? Hebben jullie misschien zin om met mij mee te rijden met de vuilniswagen om vuil op te halen? Ja! Oh, dank je. Oh, ik dacht dat je het nooit zou vragen. Oh, wij mogen vuilnis ophalen. Oh, ja. Leuk, hè, vriendjes? We mogen met de vuilnisman mee het vuil ophalen. We stappen in de vuilniswagen en gaan op pad. Zet de sirene maar aan, dan weet iedereen dat we aankomen. Oh. Een vuilniswagen heeft geen sirene. Hè? Dat klopt, Victor. Een vuilniswagen heeft geen sirene. Jawel, hij heeft er wel één. Hè? Tuta, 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 de vuilniswagen komt eraan. Tuta, tuta. Goeie sirene, hè? Camille. Goed gevonden, Camille. De vuilniswagen rijdt door de straten. De vuilnisman staat achterop. Hij houdt zich goed vast. Als we stoppen bij de huizen, springt hij eraf. Pakje. Oh, zeg, mag ik straks ook eens achter op de vuilniswagen staan? Dat is cool. Oké. Okay. Yes! Maar eerst gooien we de vuilzakken in de vuilniswagen. Oké. Okay. Oh, ik kan supergoed gooien. Doe maar handschoenen aan dan. Huh? Zo word je niet vuil en kan je geen pijn doen. Ah ja. Samen met de vuilnisman maken we grote vuilbakken leeg. En we gooien zware vuilzakken achter in de vuilniswagen. Oké, opgepast. Hier komt-ie. Ik ga gooien, hè. Stop. Huh? Die vuilzak zit vol met lege plastic flesjes. Die mag niet in deze vuilniswagen. Ah, oké. Sorry. Oh, opzij. Opzij. Ik heb hier nog een hele stapel papier. Stop. Papier mag ook niet in deze vuilniswagen. Oei. Huh? Als wij dat niet mogen meenemen, dan blijven de straten wel vuil, hè? Ah ja. Papier en plastic worden met een andere vuilniswagen opgehaald. Dan kunnen we het opnieuw gebruiken om nieuwe dingen mee te maken. Ah ja, slim. Nu springt Victor achterop. Hoppa. De vuilniswagen rijdt verder naar een andere straat om nog meer vuilnis op te halen. Goed vasthouden, hè, Victor? Yep. Rijd maar. Wij gaan alle vuilniszakken ophalen. Yeehaw. Het is leuk de straten schoon te maken en al het afval op te ruimen. We geven de vuilnisman een groot applaus. Hij is een heel goede vuilnisman. Doen jullie mee, lieve vriendjes?
Ja, hè? Yes! Bravo! Voor de vuilste vuilnisman ter wereld! Bravo! Goed gedaan! Dankjewel. Vonden jullie het fijn? Heel fijn. Doe het nog een keer en dan mag ik achter op de vuilniswagen staan. Oh. Ah ja, ja. En dan doe ik de sirene. Hè? Toeten, toeten! De vuilniswagen komt eraan! Toeten! Het papiertje van mijn snoepje, de schil van mijn banaan. Die sokken met een gat erin, die doe ik niet meer aan. We doen het in een vuilzak, laten alles buiten staan. En wat dan? Dan komt de vuilnisman. Ik snap er niks van, geen vuilnis op de grond. Alles is zo netjes en ik weet niet hoe dat komt. Gisteren nog zo'n rommel, maar je ziet er niets meer van. Wie doet dat dan? De vuilnisman. Toppie woppie, goed bezig, dubbele duim. Zware vuilniszakken dragen is zijn werk. Hij pakt er wel drie tegelijk. Maar een vuilnisman is sterk. Alles in de juiste zak, dat is een goed idee. De vuilnisman, die neemt het mee. Ik snap er niks van, geen vuilnis op de grond. Alles is zo netjes en ik weet niet hoe dat komt. Gisteren nog zo'n rommel, maar je ziet er niets meer van.